Goedemorgen. Het is 6:15 in de ochtend. En wij moeten zo meteen weg. Want wij gaan zwemmen met zeekoeien. Yay! Vroeg opstaan valt hier zelfs zwaar. Terwijl het in Nederland nu 1:30 is bijna. En hier is het bijna 6:30. Wij gaan dus vandaag zwemmen. En we gaan naar een soort van dierentuin. Gewoon in het wild. Dat is het eigenlijk, als we hier weer terugkomen gaan we niks doen. Gelukkig heb ik vannacht goed geslapen. Ik ben echt enorm verbrand. Ik heb soms dacht dat ik niet kan slapen voor Bram, maar ik heb vannacht echt heerlijk geslapen. Ik werd op een gegeven moment alleen wel wakker. En toen dacht ik bij mezelf van, ik ben uitgedroogd. Zo warm had ik het. Dus ben ik echt naar de keuken gerend voor water en ik heb echt een liter er binnen gewerkt. Het is nog donker. En het is droog. En het onweert niet. En je kan wel zien dat het geregeldig onweer heeft. Ik ben trouwens jaloers op de auto's hier. Kijk hoe mooi. Er zijn heel veel mooie auto's bijgekomen hier ook. Fuk, fuk, fuk. Ik vergeet. Een grumpy pet. Oh, en de bus komt over 5 minuten en ik ben nu aan het snel wandelen, want René heeft niet zoveel zin in mijn klasse. Heb ik weer. En ik heb het wel nodig, aangezien ik gewoon te snel verbrand. René, ik heb hem. Mijn mooie pet. Grumpy, as always. We gaan de wildlife walk doen. Ja, precies. We gaan de wildlife walk doen. Alleen Nederlanders doen dat in de regen. Gelukkig van Harry Potter af te zijn. Zit hij hier nog? Hallo. Ja, jullie zitten lekker droog. Ik niet. Let's go. Genoeg Harry Potter. Oh ja, wat Cody nu aan heeft, dat heb ik ook aan. Mooi, hè? Ja. Oh, dit is de barn owl. Terwijl Corrie zichzelf eventjes slimmer maakt over de uil, sta ik even droog. Oeh, we zien er wel echt fabulous uit, hè? Sowieso, wow. Sexy is al. Ja, dat was er weer genoeg. Ah, wat een cutie! Dus, wat is dit voor beest? Maar wat een cutie. Alleen jammer dat zij vindt de regen ook niet zo leuk. Oh, hey! Hij staat je zo aan. Oh, nou draait hij zijn kop voor je om. Ben ik niet mooi genoeg, snap ik. Maar wat een leukert. Kijk, wel een beetje chagrijnig. Oprecht, nog nooit zo'n grote spin gezien. Damn, hij is echt, oh my god, Spiderman. Hey, hallo. Hier woont Yuma, maar vanwege de regen is Yuma binnen. Net als het weer en alle andere dieren. Ja, jammer Yuma. Had je graag willen zien. Buurman Bob is ook niet thuis. Hij is een beetje camera-schuw. Kijk die ogen, Corrie. Die is best wel groot. Hallo. Wil je die me niet tegenkomt op de slaapkamer, is het goed. Oh my god, wat een cuties. Oh, wat een lievertjes. Corrie, dit zijn wij. Dit zijn wij tijdens die zeekoeien. Hier, want die ene raakt die ander telkens aan. Dat was ik. Die is gaan zoenen. Meet Bambi.
Of die Bambi. Of al die Bambi's. Of deze Bambi. Grapje, ze zijn ook niet thuis. Leuk zo'n dagje hier, waar niks te zien valt. Yep, superleuk dit. Awesome. Ja. Hier dus ook zeekoe dingen. Wij hebben ze nog niet gezien. Misschien moeten we het liedje van Peter Pan zingen. Haak is een zeekoe, zeekoe, zeekoe. Wat? Hoe? In het Engels. Ja? Probeer je dat voor te stellen. Hoek is een manatee, een manatee, een manatee. Hoek is een manatee. Lekker Louis van Gaal-achtig vertaald. We dachten dat we geen dier meer zouden zien. Maar kijk daar, een manatee. Het feit dat we daarmee gezwommen hebben met zo'n beest. Oh, hup, wow. Big ass, joh. Zo groot leek hij nou ook weer niet toen ik naast hem zwom. Oh, je kan hier naar beneden. Yes. Zoek. De zeekoe. Oh. Wauw. We zijn met z'n tweeën. Hij komt iets te dicht. Mooi, hij zwaait daarop. Dit hebben we gewoon aangeraakt, hè? Nou, we zijn vandaag dus de hele dag weg geweest. We hebben eerst met de zeekoeien gezongen. Het was wel ontzettend tof. Die beesten aanraken, want die beesten raken jou ook gewoon aan. Als jij rustig bent, dan denken ze, hey, leuk! En dan gaan ze jou ook aanraken en aan je snuffelen en met hun vin zo, poef. Dus dat was wel vreemd. En in het begin kreeg je altijd af en toe wel van die paniekaanvalletjes. Dat ik dacht van, shit, ik zie hier het water. Straks kijk ik naar beneden en opeens zit er zo'n beest onder me. Terwijl het maar een zeekoe is en geen haai of zo. Dat schoot af en toe even door mijn hoofd. En daarna zijn we dus nog aan het natuurpark geweest. Jammer van de regen, want daardoor waren heel veel beesten ook binnen. Maar goed, het was leuk. Wow, wat een effect zo in de avond. Dat is ook een heel mooi effect. Gezondheid. Corrie wordt een beetje ziek. Maar ondanks dat Corrie een beetje ziek wordt, gaan wij lekker naar het zwembad. Corrie moet de neus snijden, dus ze vlucht mijn kamer in om het te doen. Maar we gaan dus gewoon naar het zwembad toe. En dan gaan we lekker met onze voetjes in het bubbelbad. En dan gaan we lekker drinken. Nee, ik kan wel eerlijk zeggen dat het geen alcoholvrij alcohol is. Alcoholvrij alcohol. Dus het komt er wat crappy uit, maar ja, dat dus. Wauw, en je flesje. Ja, maar ja, we gaan dus even drinken en dan genieten van de avond. Want er is voor het eerst in 4 nachten geen onweer. Woe, dat is nieuw. Dus we kunnen gewoon naar buiten toe vanavond. Let's go. Lego. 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 Now I'm saying. No, I'm saying. Now I'm saying. Moet het licht uit? Ik moet in Nederland ook vaker petten gaan dragen. Doe het in de vakantie. Waarom? Omdat ik verbrand. Maar ik doe het altijd nadat ik verbrand ben. Ik ben hier zo met een pet grote cocktail zo lopen. Ik heb een koffie rondlopen. Ja. Oh, Starbucks. Het is Starbucks. Maar goed, we lopen dus lekker naar het zwembad. Toeloe. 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 Oh, het klinkt er best wel druk trouwens. Hadden jullie dit mooie al in de avond kunnen aanschouwen? Jij niet. Hallo, jij niet. Valt hij vanzelf dicht? Nee, hè? Nope. Oeh, gosh. Waar gaan we zitten? Oké, bij dat andere dingetje zitten ook heel veel kinderen. Dus we gaan naar het verlaten zwembad. Ah, er staat wel een toepasselijk nummer op. You gonna miss me when I'm gone. En er is niemand bij dat zwembad. Ah, daar zijn we dan, hoor. En die is dicht. Kijk, het hele zwembad alleen. En Corrie. En me. Zo in het donker lijkt dat water heel erg vies eigenlijk. Good look. All alone.